Dag Luc, welkom Dag in Westrand. Voor Dank de zoveelste keer, denk ik. Ja, klopt, ja. Ja, vroeger in de Warande stond de Warande uw tweede thuis. Dat is mijn geboortestad. En effectief, dat was ook zo. En dat is hier in de Westrand eigenlijk ook een beetje zo. Ja. Want jij woont in de buurt? Ik heb heel lang in Sint-Annapede gewoond, ja. In het prachtige dorp Sint-Annapede, deelgemeente van Deelbeek. En welke band of link heb je met Westrand, buiten dat je dan in de buurt 30 jaar hebt gewoond? Met de rovers komen wij hier ook onder ongeveer 30 jaar langs. Hier of in Stroombeek, afwisselend, in het dubbelspelprogramma. En dan is er voor de rest ook nog... Ik heb hier op een bepaald moment bijen op het dak gekweekt. Dat is de tweede link. En de derde link is dat ik met jonge mensen uit Deelbeek hier een... Zij hebben een gezelschap, of wij hebben een gezelschap opgericht, dat ze de veroveraars genoemd hebben. Ja. Dus dat zijn drie linken. Laten we beginnen met het eerste. Dus ja. Uw theatercarrière, waar is die ergens begonnen en... Hoe zijn de rovers geëvolueerd in 30 jaar? Wij zijn eigenlijk opgeleid door mensen zoals Sam Bogaerts, zaliger, en Dora van der Groen. En dat was de periode waarin het theater zich eigenlijk... Dat de autonomie van de toneelspeler belangrijk werd. Bijvoorbeeld... Lucas van der Vos, die speelde in de KVS, moest die dan stage gaan doen. En die heeft dan op een bepaald moment beslist van wij gaan zelf een gezelschap oprichten. Wat trouwens samenliep met het oprichten van de culturele centra. Eigenlijk is dat volgens mij een soort gelijklopende geschiedenis. Ik ben geen historicus, maar ik denk dat dat daar iets mee te maken heeft. Het heeft met emancipatie te maken. Dus al die de Vlaanderen dat zich emancipeert... De cultuur die zich emancipeert, gezelschappen die zich emanciperen. En wij zijn daardoor opgeleid door die mensen. Dus onmiddellijk na het conservatorium zijn wij de rovers begonnen. Als een collectief. We hebben zelfs al in de school beslist. Wij beginnen een collectief. Sturm und Drang, de rovers, is een stuk van Friedrich von Schiller. Wat gaat over mensen die zich terugtrekken in de boheemse bossen om na te denken over de maatschappij waarbinnen ze functioneren en daar hun... En daar hun ideeën en plannen betreffende te ontwikkelen in de boheemse bossen. Wij vonden dat toen extreem toepasselijk voor wie wij wilden zijn. En wij hebben dus eigenlijk als jong Sturm und Drang gezelschap van wij gaan hier het culturele leven compleet veranderen. Hebben wij de kans gehad om in Deelbeek, maar ook in de rest van Vlaanderen en ook in het buitenland... te mogen ontwikkelen. En Deelbeek heeft ons altijd de kans gegeven om vanaf het begin, vanaf die prille, die eerste voorstellingen die nog onaf waren en die nog echt inderdaad Sturm und Drang, dat klinkt het niet, dan botst het. En zo zijn wij stelselmatig, hebben wij heel de ontwikkeling van ons gezelschap, wat nu toch een gerenommeerd theatergezelschap geworden is, mogen wij nog altijd hier komen spelen in Deelbeek. Wat fantastisch is, dat we die kansen altijd gekregen hebben. Zoals dat je zelf vertelt, is ook het cultuurcentrum geëvolueerd. Hè? Het is de werking, de mensen, alles verandert natuurlijk op 50 jaar. Is dat ook een trend die je in heel Vlaanderen, in vele cultuurcentra, ziet? Nu moet ik oppassen dat ik geen politieke uitspraken ga doen. Ik vind er momenteel, ik vind de culturele centra altijd extreem belangrijk geworden. Voor mij is dat echt superbelangrijk, omdat die bieden hun... Dat is een reflectieplaats waar je kunt nadenken over dingen, waar je tot stilte kunt komen. Een bibliotheek, een tentoonstelling... Dat zijn plaatsen die je nodig hebt om te kunnen nadenken over een maatschappij en een andere manier van kijken naar de dingen die je dagelijks meemaakt. Dat is, vind ik, de basis voor een cultureel centrum. Dat is wat ik het belang daarvan vind. En dat kan alleen ontstaan door bezieling van mensen die daar zijn, die in dat gebouw hun job doen. Vroeger was dat volledig receptief. Ondertussen is dat heel erg geëvolueerd en zijn er ook binnen zo'n cultureel centrum
projecten die daar ontstaan. Allerlei samenwerkingen tussen verschillende kunstvormen en zo. Enfin, die evolutie heb ik gezien. De evolutie die er nu momenteel aan de hand is, is dat dat er van buitenaf een soort marketingplan of een soort organisatieplan bovenop wordt gelegd, waar de mensen in het cultureel centrum eigenlijk zich in moeten voegen, terwijl dat dan voorbij gaat aan de basisopdracht van een cultureel centrum, namelijk verbinden met mensen uit die hier wonen en een reflectiemogelijkheid geven en verschillende visies gaan geven in plaats van zich te wringen in een soort structuur van zo moet het georganiseerd worden. Dat is iets dat erbij kan komen, maar dat wordt nu momenteel een beetje... Maar dat is echt kritiek geven. Maar ik merk dat in heel Vlaanderen eigenlijk. En ik heb daar heel veel schrik van. Omdat ik denk dat die reflectieruimte ervoor zorgt dat mensen breder blijven kijken. Heel dat gebouw is ook zo gestructureerd. Dat is open naar de natuur, naar de stad, die openheid. Er waren geen deuren tussen, in het allerbegin, geen deuren tussen de verschillende kunstvormen. Dat is uiteindelijk niet te doen, want je hebt concentratie nodig. Maar fijn, maar dat idee is fantastisch. En ik blijf dat nog altijd fantastisch vinden. En essentieel voor een cultureel centrum eigenlijk. Dat open blijft staan naar de wereld, open blijft staan naar de natuur. Fijn. Is dat dan ook een beetje uw wens of uw inspiratie voor de komende jaren, of de komende 50 jaar, dat het cultuurcentrum wel die verbindende functie kan blijven behouden? Ja, absoluut. Ik hoop dat echt. Ik hoop dat echt. En dat dat een plek wordt waar er anders gaan gekeken worden naar de maatschappij. Ik dacht zelfs op een bepaald moment, eigenlijk is dat een toevluchtsoord. Om te kunnen ontsnappen aan de rat race, aan het alsmaar moeten, dat iedereen moet altijd van alles. En zo'n cultureel centrum kan een plek zijn waar iemand kan gedijen. Het tijd nemen om bedoel, een boek lezen, dat heb je tijd voor nodig. Een voorstelling kijken, daar heb je tijd voor nodig. Die ruimte, ik hoop dat die mag blijven bestaan. Dat is maatschappelijk van fundamenteel belang. Om ook de dingen anders te kunnen zien dan ze in het op het eerste zicht zijn. Dat is ook het belang van kunst, vind ik, tout court. Maar in zo'n cultureel centrum is daar... Ja, en dat kun je alleen bekomen door mensen die daardoor bezield zijn, of die weten wat... Die dat zelf ook vinden. Of die dat zelf ook gewaar worden, dat essentieel is om te kunnen overleven. Letterlijk. Ja. Enfin, de eerste stel het heel extreem. Ik stel het misschien heel extreem, maar ik meen dat echt. Dat is voor mij als kind zelfs... Als ik in de Warande vroeger, als 13-jarige, voor het eerst, dan liep ik over de rommelmarkt en dan was er een tentoonstelling, een cobra-tentoonstelling. Werkelijk waar. Die clash van alledaagsheid met hoge kunst, dat zorgt voor een ander bewustzijn. Letterlijk een ander bewustzijn van en een ruimte in je hoofd, in de maatschappij, tout court, in je manier van leven. Dat blijf ik essentieel vinden. Dus ik hoop werkelijk dat de Westrand daarin slaagt om dat te blijven. Ja, onze opdracht is duidelijk nog niet af. Maar ook in 1973 toen het wordt belangrijker. Het wordt nog belangrijker. Toen het gebouw openging, hadden we de naam Ontmoetingscentrum en nog niet Cultuurcentrum. En toen waren er ook veel bezoekers die zeiden, het gebouw is nog niet af. Hè, omdat ze dachten, er moet nog vloerbekleding en zo komen. Maar het beton en... En wat is ook het idee van de architectuur? Wat vind jij eigenlijk van het gebouw aan zich? En van het brutalisme en het idee van Hopenbrouwers? Ja, ik vind dat geweldig. Ik blijf dat... Hij heeft onmogelijke ruimtes. Ik bedoel, er zitten een aantal plekken hier in dat gebouw dat ik denk, oeh, dat zou... Nu vandaag de dag zou ik dat toch anders doen. Heel de fonteinsectie daar. Dan denk ik, dat is verloren ruimte op de een of andere manier. Maar het basisidee, namelijk dat alle kunsten met elkaar verbonden zijn. En dat cultuur een verbinding is met de stad en de natuur. Dat blijf ik fantastisch vinden in dit gebouw. Dat was de eerste keer dat ik hier kwam, had ik onmiddellijk zoiets van, wauw, dat is fantastisch. Je kent ook het dak. En ik bedoel, en ook wat beton en zo betreft, de akoestiek als we spelen bijvoorbeeld is heel moeilijk in Deelbeek. Het is super droog van akoestiek. De woorden vallen werkelijk neer door die en beton. Dus ideaal is dat niet.
Maar het idee is geweldig. En dan denk ik, oké, dan neem ik de praktijk die iets minder is, er wel bij. Dat is niet zo erg. Ja, vertel eens. Hoe ben je op ons dak terechtgekomen? Ik ben op jullie dak terechtgekomen op een moment. Ik ben met imker begonnen omdat ik... omdat er echt effectief nog altijd trouwens een bijsterfte is die zeer groot is. Maar vooral omdat de natuur geweldig onder druk komt te staan. En dus ondertussen is er de varroa-meid bijgekomen. Dat is de Aziatische hoornaar. Enfin, het was een oproep om de wereld te redden. Zo extreem was het. Einstein zei, als de bijen sterven, dan is het 3 jaar later de mensheid ook dood. En ik dacht van, het interesseerde mij al heel lang. Ook bijvoorbeeld Joseph Beuys heeft daar prachtig, die noemt de honing ook de harmonie in het leven. Er is de... Ik kom nu even niet op zijn naam. Onze enige Nobelprijswinnaar. Hoe erg is dat? Die heeft het leven van de bij geschreven. Waarin hij dus het leven van zo'n bijkolonie beschrijft. Als, dat zijn allemaal vrouwen. En, dat is alsof, en de koningin is degene die alles leidt. En hij heeft daar een soort... Hij is heel zijn leven ook imker geweest. Enfin, er zijn heel veel mooie dingen geschreven en getekend. Er is heel veel kunst rond de bijen. Van bij de Egyptenaren al. Dus ik was gewoon sowieso al gefascineerd door... Ik kwam daar geregeld tegen. En dan die uitspraken van het gaat er heel slecht mee met de bijen. Dan iemand tegenkomen die daar iets van kent. En dacht van, oké, dat is de reden waarom ik met bijen begonnen ben. En hier heb je natuurlijk bovenop zo... Ik dacht van, daar is iets mee te doen. Ik moet dat ontwikkelen. Dat is een verhaal dat nog niet af is trouwens. Dat is zoals de meeste verhalen niet af zijn. Maar ook het verhaal van de Westrand niet. voilà. Dus ik werd daardoor gepassioneerd. En ik dacht, hier bovenop het dak, wat een prachtige plek. En op een bepaald moment in mei, half mei, had ik een aflegger. Wat het begin van een nieuw volk is. En ik stond hier en ik zei van, ah wel, ik kan nu bovenop het dak een bijenkolonie beginnen. Wat denken jullie daarvan? Hebben we even over en weer gedetoneerd. Waar gaan we dat doen? Hoe gaan we dat doen? Wanneer gaan we dat doen? Enfin, iedereen was uiteindelijk akkoord. En daaruit is prachtig lekker honing die ik u graag cadeau wil doen dadelijk. Zo, dus het is vanuit een maatschappelijke betrokkenheid... Ja. Die ik dan hier... En ik wil dat graag nog verder ontwikkelen, hoor. Want er zijn heel mooie kunstwerken gemaakt met honing. Ja, Beuys is bijvoorbeeld is daar het schoonste voorbeeld van. Ja, we zagen u ook daardoor regelmatiger langskomen, hè? Klopt, ja. Maar dat gesleur werd er een beetje te veel aan uiteindelijk. Want dat dak is toch hoog, bedoel. Ja. En dan met die bakken, die weegt dan veel te veel. Dus daar ben ik voorlopig even mee gestopt. Maar het imkeren gaat wel door. Ja. Oké, veel succes dan daar ook mee. Dan komen we nu bij de derdeling, de veroveraars. Ja. Vertel eens hoe dat ontstaan is. Hoe ben je daarmee begonnen? Dat is een 50-jarig viering. Ik werd namelijk zelf 50 jaar. Proficiat Westrand. Het is dus het begin van een nieuw verhaal. Dus op mijn 50ste verjaardag had ik zoiets van, misschien wordt het nu wel tijd om ook na te denken over hoe het... Bij mij is het ooit begonnen... in de Waranden in Turnhoutaan, als 13-jarige, in contact komen met toneel en denken... En in één keer voelen, dit is mijn roeping in het leven. Want ik dacht van, ik ben nu 50 geworden, misschien is het ook aan mij nu, daar waar die mensen toen een organisatie hebben, misschien is het nu aan mij om met jonge mensen te werken en te zien of daar misschien ook mensen zijn die plotseling hun roeping vinden. En ik kwam met dat idee bij Wim van Parijs terecht. En Wim zei, dat is een fantastisch idee, we gaan dat doen. En dan hebben wij via Griet Boels, die wat een oud-leerling is, en die hier ook op de academie in Dielbeek lesgeeft, die zei van, ja, er zijn heel veel mensen die de academie gedaan hebben en die dan toch ook nog willen toneel spelen. Misschien kunnen we die dingen combineren. En kunnen we op die manier met jongeren uit Tilbeek een voorstelling maken. Dan hebben wij aan Paul Vrept gevraagd om een stuk te schrijven. Hij heeft dat dan gedaan, geïnspireerd op schilderij uit Sint-Anapede, de parabel van de blinde. Het stuk noemt dus De Blinde.
ook... het was ook Breugeljaar toen. Het was toen ook Breugeljaar. Dus dat kwam allemaal eigenlijk op een mooie manier samen. En voilà, dat is dan de seizoensopening van 2019. De Wim heeft het lef gehad om daar de seizoensopener van te maken. Wim is... Ja, fijn, kijk, dat soort personen... Hè, ik heb er nu al een paar genoemd. Die Erik Antonis was dat in Turnhout. De Sam Bogaerts, Dora van der Groen. Er zijn zo echt een aantal figuren. De Wim van Parijs is daar ook iemand van. Een aantal figuren die echt geïnspireerd zijn. Voeling houden met de dingen die er aan de gang zijn. En die bezieling is eigenlijk gewoon... Dat is eigenlijk ook een grote wens voor Westrand voor de komende jaren. Bezieling. Mooi. Heb je dan nu nog contact met de veroveraars? Of zijn die hun eigen weg gegaan? Die hebben ondertussen al 3 andere voorstellingen gemaakt. Met ook andere mensen samengewerkt. Dus dat is iets wat begonnen is. En die mensen, ja, het vuur. En die hebben echt dingen ontwikkeld daarna ook, waar ik echt van dacht van, my, fantastisch. Ik heb daar verder niks meer mee te maken. Maar het feit dat het gebeurt, is... Dat is die bezieling die je doorgeeft, die vlam die doorgegeven wordt aan de jonge mensen, vind ik fantastisch. Dat is ook een van de functies van zo'n cultureel centrum, denk ik. Ja. Allee, ik ben daar super trots op. Kan je iets vertellen over de voorstelling waar jullie het volgende seizoen mee toeren? Met de rovers? Wij gaan... Madame Agnès is de oorspronkelijke titel van het stuk. Wij noemen het de dwarskijker. En het gaat eigenlijk over een vrouw die cultuurcriticus is. En ze heeft een zoon die in een rockgroepje speelt. Ze haalt haar zoon ongelooflijk naar beneden. En eigenlijk heel de kunstwereld maait ze neer. Een soort misantroop avant la lettre. Die vrouw, iets... Daarom zei ik ook van, als je zo lang in het vak zit, dan zie je ook al de dingen die mislopen. Maar dat is eigenlijk tegelijkertijd ook een appel... Om dat vuur en die passie voor dat vak, om dat levend te houden. Daar gaat eigenlijk dat stuk fundamenteel gaat dat daarover. Gebaseerd op Molière van zoveel lang geleden. En het is een hedendaagse vrouwelijke schrijfster, Duitse vrouwelijke schrijfster, die het gemaakt heeft. We hebben haar ondertussen ook ontmoet. Die dat stuk geschreven heeft. En dat is, ja, ik bedoel, het haalt alles naar beneden, maar het is tegelijkertijd een... bron van nieuwe energie gewoon. Dat is er geweldig aan. Oké, we kijken er naar uit. Heb je zo nog een memorabel moment of zo één dag uit de geschiedenis van Westrand die je eens opnieuw zou willen beleven? Ik denk eigenlijk de première van de Veroveraars, toch. Ik denk dat dat toch een van de meest memorabele... Nu, onlangs zijn wij hier ook nog in première gaan voor de eerste keer met onze nieuwe voorstelling. Dat was ook wel... Ik heb zoveel memorabele momenten. De eerste keer dat ik hier honing van het tak haalde... Het is te belachelijk om er één moment uit te halen. Gewoon. Het is een zalige plek. Maar ik voel ook een trotsheid. Zo. Ja. Ja, ik ben hier graag. Ik vind dat een geweldige plek. Echt, ik vind dat echt... Een plek met potentie is dat. Gewoon. Je voelt hier de mogelijkheden. En dat vind ik geweldig. Oké. Okay. Dat was het. Ik heb nog een laatste vraag, die natuurlijk een beetje feestelijk is, gezien de context. Uh-huh. Wat is jouw lievelingstaart? Mijn lievelingstaart? Koekjestaart. Koekjestaart. Ja. En wat mag ik me daarbij voorstellen? Dat is crème à beurre, met petit burkjes die in koffie gedoopt zijn. Een nieuwe laag crème à beurre. En daar dan in het groot, met chocoladekorreltjes, 50 jaar Westrand. Als je wilt, maak ik het. Oké, dan gaan we afspreken. Dat is goed. Bedankt voor het gesprek. Alsjeblieft. En we hopen elkaar vaak te ontmoeten in het feestjaar. Ik hoop het ook. Goed. Ja.